Nou, wij sparen om met z'n 5 iets leuks te kunnen doen. We weten nog niet precies wat, dus ik wou ook vragen of u ons dan wat zou willen geven. De eerste keer hadden we 2 euro. En toen ik bij een Papa Beppa was, toen waren hun aan het werk. Toen hadden we 24 euro. En toen, zondag, hadden ze 62 euro. We doen het volgens mij al een week. Ja. En dan een paar uurtjes, maar dan omdat het net zo druk is, dan gaan we gewoon even zwemmen. Dus. 3, 2, 1, En hoe liep het tot nou toe met de drukte? Want volgens mij komen hier wel aardig wat boordjongens. Ja, nou is het net zo druk, maar dat was wel meestal. Van een riet snel en toen werd het heel erg druk. Ja. En hoeveel boten helpen je hem dan? Bijna iedereen. Ja, als iedereen wil. Dank dames. Doei doei. En nu is het wel kwestie van wachten op een andere boot. Is het ook zwier en gevaarlijk werk? Ja, dat is wel zwier. Ja, dat is gevaarlijk ook als als erin valt. Als er hier valt, maar die de stroming, dat is wel gevaarlijk. Ja, maar als dit een paar uur nacht in de cordos verneemt het wel. Ja. Nou, let al je hem spierbal eens even zien. Zou ik u nog maar vragen? Ja, wat? Nou, wij sparen eigenlijk om iets met z'n 5 iets leuks te doen. Daarom doen we dat eigenlijk ook. Kijk, dat hadden wij al bedacht. En wat zouden jullie graag willen gaan doen dan? Dat weten we nog niet. Maar Nee? waarschijnlijk. Ligt eraan hoeveel geld je krijgt. Sowieso een ijsje, kijk. 5 euro. Ah, kijk. Kijk. Goed onderweg maar, hè. Leg maar de muntjes erop. 15, 35. 65. Wat is het nut van een sluis? Weet je eigenlijk ook niet. Ik weet het wel. Wat dan? Zodat Jimmy Jotvertje niet keerde. Ik vind eigenlijk wel als sluis-experts, dat moet je me wel even googlen. Dat moet je me wel even niet zien. En hoe lang ga je hier nou maar terug? Weet ik niet. Als je ouder is, mooi waar. Leuk als je buiten. Ja, en hoeveel geld hij hem dan bij elkaar? Over de 100. Rond de 100 euro. Hoe komt hij eigenlijk? Nou, meestal dus dan heeft het 12 trijen aan bij een skier. Heel goed. Maar nou kwam er 4 erover. Nou? Gauwdelven. Ja, eigenlijk wel ja. Ik ben maar in 1 hinderke begonnen en op een gegeven moment dus 2 hinderkes. Nou, op een gegeven moment dachten we met een skipjes hebben. Nou, als ik met 2 begon, nou, ik ben uitbreiden naar 8 stuks en dat is mooi zat. Nou, dat moet wel hobby blijven. Dat is de verdubbeling van de veestapel. Ja, dat gaat zuur kijken naar. De eerste had het er zelf uitperst. En toen op een gegeven moment kwam er niks meer. Ik denk, dan moet ik hem maar even een handje helpen. Dus nou, de vrouw er even bij, die had het beestje even in de hoek gehouden. Dan skiert dan. Nou, want we vlucht er alle aan uit vanzelf. Dus zijn maar de kop in de hoeken dus en ik haal hier de 2 uit, ik haal de straai uit. Toen zei de vrouw, nou is het mooi weg. Nee, ik zei, ik moet wel invullen.
Toen we in de fjouwer. Nou, ik zei, het zou me nog net verbazen dat er nog hier niet zit. Nee, zei hij. Ik zei, ja weet je. Dus ik nou een keer veel, ja. En dan kwam nummer 4. En toen ik was oor, nou. En dat was hier en daar. Dat is volle minder. Ik van buiten. Nou, even op cameraatje zien dat ik wat te rijden is. En ja, hier heb je de wanden. Ja, dan moet je even zien wat er aan de hand is. Dus maar de kop in de hoeken. En de hand er even in. Schiet wat poortjes vast. Ik denk, nou, dit werkt net. Die wien moest al iets. Hij kon wel in gedeeltes eruit komen. Nou, dat gebeurt ook wel eens. Maar hij kwam er heel uit en wie vierde niks te rijden. Alleen nog hij net. Hand en anker in, elke nog in uit. Ik een schieterig denkje. Leefde ik net. Nou, gewoon de kant lijnt. Hand en anker in. Toen viel ik alle grutters. Ik denk, nou, zie je wat dit is? Eruit halen, leefde nog. Dat wie deze dus. Nou, ik denk, zo maar ik wel ophouden, maar toch nog maar even een keer villen. Nou ja, dan hel ik erin uit, nou die passen krijg ik in mijn hand, zo iets wie die, dus dat het nooit goed werd. Nu dacht ik een beetje lang. Ja. Het ben 4 stiks en dat ben eigenlijk te vol voor mij, dus dan moet ik maar een beetje bijvullen. 4 of 5 cadeaus. Dus krijg je iets bij. Ja. Haast al, ja. Ik heb het idee dat Ian ik een oorpoortje had als de rest. Ja, het die ik. Die had een mankement gehad waarschijnlijk, zonder dat wij het zelf in de gaten hadden. Maar dan ben we mooi naar de veearts geweest. En die had hem even een spalkje, jongen. En nou ja, dan kan er weer op jouw poort erin. No? Heb je alleen onder de station? Ja, er zijn 3 haakjes en 2 rampjes. 2 sekjes. Dus ik dat is redelijk in evenwicht. Nou, 2 heel en 2 heel, dat bestaat nou.